Zonder de bibliotheek was ik een drugsdealer geworden. Toen ik in 1984 lid kon worden van de bibliotheek, was ik 10 jaar oud. Toen ben ik ook lid geworden. En, ja, ik zal het nooit vergeten. Want ik had echt het gevoel van, er gaat een schatkamer voor me open hier. Gratis en voor niks. Ik was gisteren in de grote bibliotheek van Den Haag. En er lagen allemaal boeken op tafel. Van alles en nog wat. Er waren er nieuwe binnengekomen boeken. En ik zeg dit om even te illustreren wat een bibliotheek met een bezoeker doet. Of hij nou uit het oosten komt, uit het noorden, zwart of wit is, oud of jong. Maar een bibliotheek doet dit. Ik was daar en ik zag de tafel met allemaal boeken. Eén boek ging over de wiskunde. Ander was een binnengekomen roman van een Oostenrijkse schrijver. Weer een ander boek was een sportboek. En al die boeken lagen daar. En ik keek ernaar en ik dacht, jeetje, wat een rijkdom. De hele wereld ligt hier eigenlijk voor me uitgestald. En afhankelijk van mijn luim en mijn zin, kan ik een van die boeken oppakken en lezen en ontdekken en weer terugleggen op mijn plek. En het ligt hier maar, op mij te wachten. En dat is precies de reden waarom ik als kind naar de bibliotheek ging. Om dat gevoel te hebben van rijkdom. En die rijkdom is onbetaalbaar. Die rijkdom is niet in geld uit te drukken. Hoe meer ik op het internet ben, hoe meer ik er niet alleen verzadigd door raak, maar ook hoe meer ik begin te genieten van boeken en tijdschriften. Lekker bladeren, teruglezen, de tijd stilzetten. Omdat heel veel jongeren heel graag op zoek zijn naar manieren om de tijd stil te zetten. Heel graag op zoek zijn naar een plek waar ze zich kunnen verdiepen in iets, in plaats van aan de oppervlakte te blijven. Jongeren willen uitgedaagd worden, willen om het hoekje kunnen kijken. En bibliotheken zijn daar de plek voor. Helemaal in onze samenleving, waarin het steeds meer draait om de verwachtingen die je bij anderen wekt. Het idee van als je auditie doet, dan kan je in 2 minuten wereldberoemd worden. Jongeren zijn er wel gefascineerd, maar ze zien ook wel dat het heel vaak gaat om commercie en geld maken. Waar moet je dan heen als je zo'n jongere bent? Ja, dan is het beginpunt en ook vaak het eindpunt is een bibliotheek. Want ook op internet vind je niet alles. Nogmaals, op internet gaat de tijd sneller. Terwijl in een bibliotheek kan je achteroverleunen en je kan dingen je kan een beetje wegdromen, maar je kan ook dingen ontdekken en erachter komen wat er mogelijk is voor jou. En daar zijn bibliotheken voor mij heel belangrijk in geweest. Want ik weet nog heel goed, van huis uit ben ik niet opgegroeid met filosofen of grote denkers. Maar toen ik in de bibliotheek was, ontdekte ik filosofen als Nietzsche en Schopenhauer. En dacht ik, wauw, er kan dus over deze wereld nagedacht worden. Wat heerlijk. En ik doe daarin mee. Ik voelde me echt iemand die daarin mee kon doen. Dat gevoel had ik van, ik doe mee. Omdat ik Schopenhauer lees, denk ik ook nou over de wereld en heb ik ook verantwoordelijkheid voor die wereld gekregen. Wauw.